nu wat er zo kan gebeuren van die stekker. Dat is mooi doen. Afdeling! Halt! Oh, de stierenstaak. Ja, dat is knap. Dat is weer in die ja. Even omgaan en dan gooi je nog de plaats. Wat over, dat was zeker dat ik wil. Opletten, dat is dat opstapje door. Ja. Geen plank, hè. Is het inderdaad? Afdeling! Halt! Op de plaats! Rust! Goedenavond samen en hartelijk welkom hier op de feestwei op de Schutterwei in Danica. We gaan beginnen aan het feestweekend met het Bondschuttersfeest van de Schuttersbond Sint-Gerardus, natuurlijk bij ons eigen schutterie Marcellus en Petrus, die dadelijk ook receptie gaat houden voor de vuile jubilarissen. Maar voordat we dan officieel met starten geven Gerrit het woord aan de voorzitter van de schutterie, Jeroen Waatsen. Ja, dankjewel Leo. We staan hier op de eerste avond van het Bondschuttersfeest, het weekend, het grote feestweekend en verloos. Dat we traditioneel beginnen met een receptie ter ere van de jubilarissen, maar ook ter ere van de 384-jarige bestaan van de schutterie dat we dit jaar vieren. We hebben nog een ceremonie van tevoren en daarvoor wil ik eigenlijk Mark Pijl en Verheij naar voren roepen om het even hier naar voren te komen staan. Hier groot zijn. Want, dat moet ik even uitleggen, Mark is dit jaar jubilaris, hij is 50 jaar lid. Maar hij is ook al 35 jaar onze thermometer. En een thermometer, dat, ja, veel u denken, dat is een man die voorop loopt. En voor de rest, ja goed, dat zal allemaal wel. Maar de thermometer deed meer, dat staat alleen. Het is een man die altijd jarenlang immer op de repetities moet aanwezig zijn. Hij is eigenlijk de spel in het korps. Hij is de spel tussen de instructeur en de rest van de leden. Hij zorgt dat de solisten alles op tijd klaar hebben, dat het uitrijden, dat het allemaal klopt, de papieren in orde zijn en alles. Daar kun je veel meer op bekijken en ja, Verheij, daar kun je nog wel lachen. Dat is wel lachen, maar maak niet maar over. Maar Mark, dat heeft zich 34 jaar gedaan. En ja, helaas, in de afgelopen 2 jaar is het qua lopen iets minder gegaan. Maar het ziet er wel goed uit dat ze de komende jaren wel wat metgeest. Maar toch volgens mij eigenlijk dat nu het moment van overdrag is gekomen na 34 jaar. We hebben een jongen die is 3 jaar geleden lid geworden van de schutterie. Ja, en die heeft zich al goed opgewerkt. Een goede helmwerker, een goede shutter, maar ook een goede thermometer is al gebleken in die 2 jaar. En nu gaat het dan officieel gewoon voor het hem overdragen.
Maar Mark, ja, nog 34 jaar gaat er als officier lopen. Ik zou willen zeggen, eigenlijk symbolisch, ik vraag eigenlijk maar even aan de commandant en aan Lyon of we even met willen assisteren. En Mark scherpen af te doen en die verrijen om te hangen. En ook de thermometerstek symbolisch over te geven. Met een teken dat we dan een nieuwe thermometer hebben. Ja, de patch. Oh, en hier kunt de patch vervangen. Ja. De grote bergmuts op. Zo is er al in de hele bond herkenbaar mee. En nog de stek van het thermometer. En daar staat er als verwaardig. En dan zal van Mark wordt benoemd als officier. Dan gaat hij metlopen als officier en die krijgt nu het scherp en de sabel. Heel leuk. Ja. Beide heren, Vrij en ook Mark, van harte gefeliciteerd met de officiële nieuwe functie. Mark zal daar achter de receptietafel staan als jubilaris. En Vrij gaat even naar de zin dat er het korps zal goed kunt dirigeren, want ze gaan even een serenade brengen voor Mark en voor de schuttering. Dank u wel.
Dank aan de korps voor de muzikale uiting van dit feestweekend. Mogen de jubilarissen en de bestuurvolgen plaatsen op achter de tafels en de rest van de chaterie zich te mengen in het publiek.